Het is vrijdag 8 november, de dag dat de Tour de France naar Utrecht komt met een proloog onder de Dom. En de vermiste Schotse Hooglanden nog altijd een onderwetter is. En dat is het wie net verstuurd wordt. Goeien en welkom bij Bient, miljoen Agen Veldboom en 2 G-korfballers uit Oerterp. En daarmee zorgen we vooruit op de Special Olympics die deze zomer in Friesland houden worden. En we hebben ons laatste in de regen over de verkiezings, joert de oude rotten van de NCPN van de Lemmer. Dat is de plicht. Plicht? Ja, dat is de plicht, ja. Die lees je jezelf op. Dat is een vrijwillige plicht. En waar heeft jou dat verteld, dat je die plicht hebt? Dat komt uit mijzelf. Op het Noordelijk Filmfestival in Ljouwert is Nies Krekt Frans Vrolijk in première gegaan. Dat is de nieuwste film van regisseur Steven de Jong. Maar een bijzondere haartrolspeler, dat is boer Frans, die vooral bekend is van Man bij het Hond. In Frans Vrolijk gaat het over de markante boer die op ziek is naar een vrouw. Ik moet altijd aan Brad Pitt denken bij Frans. Ja, hebben jullie dat ook? Ja, hij zit erin! Ja! Frans! Hoe weet het mee? Ja, goed, maar hij? Ja, best. Mooi, heeft er zin aan? Ja, Vies het ik spannend? wie let het gewoon over ons heen komen. En Wist ik nerveus? Nee. Oh. Nee, wie Nee? is er 14 en wel wat bij. Frans is een geboren acteur. Nou, dat wil zeggen, hij moet gewoon hemzelf wijzen en blijven. En dan is het briljant. Om bij hem thuis te komen is al een hele ervaring op zich. Het is echt een museum. Wat is je het meest bijgebleven? Dat ik wist, oké, als ik moet plassen heb ik een probleem. Nou, Waar had dat eigenlijk gemoeten? Nou, dat is achter een wc. Ja, die heb je niet nooit gevonden, denk ik. Maar Nee, die die was heb er ik wel. Ja. Nou, de première van dat eerste deel van de film is krek doen. En daarom schakelen wij nou live naar de Harmonie in Ljouwert. Want daar zitten beide mannen voor u klaar om te praten over die première. Steven de Jong en boer Frans. Goeie. Heren, kun je mij verstaan? Nou, goeie. Ja, prachtig. Ik wil even met jou beginnen, Steven. Want daar heeft ik 24 jaar zit nou in het vak in. Dat vierde week een beetje op dat Noordelijk Filmfestival. Hoe bijzonder is dan de SAS? We hebben al naar binnen mikt. Maar hoe bijzonder is dan nog zo'n eerste, zo'n première zoals die nou heeft? Nou ja, we hebben natuurlijk wel een aantal premières hebben wij gewoon in ons leven. Maar dit is natuurlijk wel een hele speciale. Omdat Frans nou de haartrol speelt. En Frans die speelt natuurlijk aan de ene kant een rol. Maar aan de andere kant ligt dat ik heel dicht bij hemzelf. Dus we hebben echt het gevoel dat we iets van een nice genre aan het ontdekken binnen. Ja, en die limousine, waar hier dat maar te krijgen, waarom moest die erbij hebben? Sorry, wat zei je? Nou, die limousine, waarom moest die erbij wezen? Nou, had ik een première, dan moest natuurlijk een beetje uitpakken. En Frans die zei hij zei, moet ik op een fiets komen of wat is de bedoeling? Nee, ik zei, wij hellen die op en we doen dat even op zijn première-achtig, zeg maar. Dus vandaar dat we Frans in de grote limo ophellen hebben. Hey, Frans, wat heeft nou eigenlijk voor die steen? Wat is dat in het glas? Oh, dat is molken, jongen. Ja, gewoon molken. Maar waarom molken? Ja, dat jij erbij zat, ik begreep, maar mijn première dan drinken ze molken. En daar wil je echt net dronken van, dus dat is nooit verkeerd, nou. Hey, maar hoe wie het is, Joen, trouwens, voor jou, om zo uit die limousine te komen en zelf een eigen film te hebben? Oh jongen, hartstikke mooi, dat ik nooit dromen kent. Ik heb dat nooit gedacht dat dat ooit nog eens gebeuren zou, nou. En op die manier zat ik leef. Dat er dan een film van komt, dan heb ik nou een speelfilm. Met een verhaal erin. En dan met een acteur, like Renze Westra. Ja, dat is
Ja, dat is uniek vanzelf. Oké, wij kunnen het eerst wel even hebben hoe die bijzondere bom met Reense Westra. Het vind ik wel aardig om even te zien hoe die film er dan uitziet en waar het toe gaat. Bezin. Er kroppen geen beestjes in. Zie dan. Al je lullen vakanties. En gewoon ratten. Die hemmel je de pan, nu er dan niks mis mee. Jongens, zie nou zelf. Gek. Nou, dan moet je zo afvinden, dan was je met dat salvo. Ho, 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 ho. Vertel in je eigen woorden alles wat je kwijt wil over jezelf. Dus bijvoorbeeld, wat is er aantrekkelijk aan jou, Frans? Nou ja, ik ben een en al aantrekkelijkheid, dacht ik niet. Ja, toch? Ja. Ja, voor ons zeggen Tatum Dagelet, die helpt hij Reense Westra. En het doel is van de film is om die aan een vrouw te helpen. Zoest nou in het dagelijks leven echt een vrouw hebben? Ja, maar ik ken net alles, Hanno. Ik ben al sabber voorjochten. Hey, ik ben je daar als God in Frankrijk zo vrij. En ik bedoel, op een manier, ja, er zijn wel weinig mensen die het wenjen. Met die beesten en die natuur en alles. En dat het echt nog filmen wordt. En ik bedoel, ja, dan mag ik nog wel een vrouw hebben. Ja, men moet eens een keer tevreden worden, nou. Ja, maar ziek is dus in die film nou een vrouw, dus die moet er toch wel komen? Ja, waar weet. Waar weet komt er nou eens een keer een vrouw. Maar ik wil wel een vrouw hebben, maar je moet er echt bewust voor kiezen om ze te leven. Je moet haar als een visje in het water velen. Want als ze daar depressief wordt en je short het net meer zitten, nou ja, dan short ik het eigenlijk net meer zitten. Daar zet ik niks mee op. Oké, nou ja, maar wat er nou gebeurt, de beste te zien was in een serie, er is een documentaire gewoon, dan doet een lietsroltje in een film en nou dus een grote film. Het kisten was dat er aan een heel soort vrouwen komen die zei, hey, die Frans, dat vind ik toch wel een hele leuke vent. Hoe sta je dan voor Iepen steen? Ja, wij staan ter verriepen. Ik sta er altijd verriepen. Ja. En waar moet ze dan onvoldwaan? Nou ja, voldwaan. Ik bedoel, je moet zelf weten hoe ze leven willen. Het is gewoon als ze hun daar thuis vielen en je komt eens een keer bij me. Nou ja, dan kunnen we wat praten. En dan wat communiceren en wat uitwisselen. En dan zien we wel wat het schip straat. Nee, maar Frans, dat is toch ook al een paar keer gebeurd, of net? Toch dat er een vrouw op visite geweest binnen om die, nou ja, even te testen, zeg maar. Toch? Jawel, maar de vrouwen die vinden me meest extreem. En ik vind mezelf heel dan net extreem. Dat is dan wel echt... In wat voor opzicht dan, extreem? Nou ja, dat je vindt dat wat rommelig en wat smarrig en wat roeg en... En ze willen een wc. Ja, maar de wc is er wel, maar het is een ouderwetse huiskartonnen. Ja. En ja, dat vinden protte vrouwen, die vinden dat onhygiënisch. Ja, hey Steven, Ja. ik een douche. ik wil daar even vragen, want er heeft dit heerschap binnenhellen om daar een film uit te maken zien. Wat is die doel eigenlijk om nog te vertellen hoe hem wiels er eigenlijk al Safvolle verteld is? Nou ja, het doel, Jean Frans is natuurlijk voor mij eigenlijk een hele grote inspiratiebron. En wij waren aan het werk voor de Boerenliefdefilm. Want daar zit Frans ik in. En toen waren we aan het repeteren. En toen ziet hij een jonken Reense Westra. Ja, en toen dacht ik van, goh, ik ben gek als ik dit erin al leer. Die twee bij me qua, dat is gewoon te leuk. En die hebben zo'n klik. En Frans, zeg maar zijn leven, die hebben we eigenlijk verwerkt in dit kwarte filmpje. Nou ja, en daar willen we eigenlijk mooi terug. Dus het is based on a true story, zeg maar, min of meer. Ja, want het is nou nog maar 20 minuten en er komen dan nog een paar afleveringen bij, dan wordt het in je film. Maar de inspiratie die je als filmmaker hebt, waar kist die in kwijt maar hem dan nog? Nou, als je bij Frans op een koffie bent en Frans begint te vertellen en hoe hij het in het leven aansjocht en hoe hij daarmee omgaat en wat voor keuzes hij daarin maakt. Nou, dat vind ik echt heel bijzonder. En dat is voor mij echt, dat meen ik echt uit de grond van mijn hart. Dat is echt inspiratie. Dan denk ik, goh, hier wil ik meer van weten. En dus nou ja, het is eigenlijk een soort zoektochtje steeds maar. En dan verwerkers zien leven, verwerkers eigenlijk in fictie. Dus dat betekent natuurlijk dat Frans dan echt acteren moet, omdat het 20 keer roerd was, was hetzelfde. Maar dat giet hem heel aardig uit, hè. Daar heeft hij echt wel gevoel voor. Dus
Nee, dat smaakt naar meer. Tenminste, Ja. zeker voor mij. Nou, dat mag ik, want er moet een verslijnde film komen. Ik wil ook nog even maar die een punt. Want 24 jaar lang bist er nou in de film aanwezig als acteur, maar ook als regisseur en filmmaker, want dat is een heel soort. En daar hebben wij een liedse compilatie van maken. Dit is u. Schat, mag ik je even voorstellen? Mijn tante Hilly Dag mevrouw. en mijn lievelingsoom Hans. Hallo, Huub van Doren. Nou, ga zitten, Huub. Kopje thee. Graag mevrouw. Verder niks, heb ik begrepen. Nou, nee, eigenlijk niet. Alhoewel, zo'n knekkenbreudje met marmelade fietst er wel in, denk ik. Ik ben scheepsjongen op het schip van Bontekoe. Het skit toch. Ja! Toch? Ja! Toch, praat eens normaal, man. Nou ja, dit is dan een liedjegreep uit de zaken die je al je maken hebt. Ik wil toch nog even een puntje onderstippen. We zien in YouTube bijvoorbeeld op de kranten er waar het zijn van nou Steven haalt weer Frans erbij. Zo van nou hij is populair en dan kan Steven daar een slaatje uitslaan. Dat gevoel wie er een beetje bij. Viel sto dat ex, hè? Oh. Nee, totaal net. Want het gaat helemaal net om iets van een slaatje uit te slaan. Want nou, dit filmpje, dat hebben we zelf natuurlijk gefinancierd. En dat doen we eigenlijk alle keer zelf. En moeten maar ooit zien dat we daar ik iets mooi financieren kunnen. Zeker bij een kwarte film is dat natuurlijk helemaal net aan de orde. Dus dat zijn mensen die dat schreeuwen of die dat zeggen, die er net zo heel veel sjoegen van hebben, denk ik. Oké, nou, laatste vraag om Frans. Dat is dus nou tussen al die grote filmsterren. Wat kunnen we nog meer van die verwachten? Misschien ook nog als presentator of zo? Dat weet ik niks van. Dat moet de mensen maar beoordelen. Er gewoon binnen niet meer en even vregen of zo. Nou ja, dan kunnen we het altijd bezitten wat er al je mogelijk is, nou. En Hollywood? Nou ja, waar weet. Dat is een kwestie van tijd, Frans, toch? Tja, weet je wat het is? Ik heb dit al nooit dromen gekend. Als dit al hier gebeuren zou. Dus ik ben hier al heel tevreden mee. Oké. En wat er nou in de toekomst gebeurt, nou dat maar wel wachten. Oké. Nou, heren, bedankt dat je me even bij ons voor de camera kon willen. We komen woon. Ja. En ik zit er net hoe in je worden net smoor, jong, van die molken. Nee, dat valt wel wat aan. Kom op, Frans, we gaan nog aan het bier en de berenbeurs. Ja. Hoi. Oké. Ja, hoi. Hoi. Ja, het Noordelijk Filmfestival. Het wordt het nog ontsnijn. Dadelijk praat ik met Arie Veldboom over de Special Olympics. Nou de finale van Uzrieren over de gemeenteraadsverkiezings. Ze binnen de laatste der Mohikaan. Rens Visser en Sake Barels van de communistische partij NCPN op de lemmer. Om het communistische lood jaren te litten in de nieuwe fusiegemeente de Frieske Marn zetten de heren nog één keer alles op alles. En nog eens die koffiezetapparaat aan zetten eens. Dan kan die man ook niks. Zolang als de mensen een stem op de NCPN uitbrengen, dan kunnen ze van u verwachten 150% inzet zijn waar je het altijd in dien hebben. Wij zullen de mensen net in de steek laten. Dat zal we net doen. Het is zeker een drukke tijd. En dat komt ook van een groot pad terug dat er allerlei hoorinstanties, waaronder andere de gemeente, die denken dat we maar op de haven komen moeten. En je kan net over meisjes zeggen. Hoe oud ben je, joh? Ik ben 74. Maar begint de leeftijd dan ik een rol te spelen? Die begint bij iedereen die ouder wordt een rol te spelen. Ja. Het kopje is nog wel goed, ja? Zo, wij zijn maar een liedse partij. En wij zijn een hele bescheiden partij. Wij zijn niet maar bescheiden mensen. Maar we knokken voor de mensen wat ze schrikkelijk zijn. Hè. Daar staan wij voor. Dat is de plicht. Plicht? Ja, dat is de plicht, ja. Die lees je jezelf op. Dat is een vrijwillige plicht. En waar heeft jou dat verteld, dat je die plicht hebt? Dat komt uit mijzelf.
Als mensen jou nodig hebben, als je zorgen dat mensen het minder hebben. Mensen kunnen het wel beter dan mij hebben. Maar als er onrecht is, terwijl het net kan, dan moet je het even strijden. Ik ben er op een gegeven moment die sluis, maar sympathisant ben ik eigenlijk al van het moment dat ik het internationale jonde in Noord-Rijn-Wettersbak. Dus dat is heel lang. Ja. Maar echt lid van de partij ben ik. In Noord-Rijn-Wettersbak, ja. Het is ook een beetje populair zijn natuurlijk. Ja. Ik hou meer van Neil Young en David Bowie en Led Zeppelin en Cube en de Blizzard. Mannen zeg jammer genoeg het. Maar dat is mijn hobby. Ik mag graag naar een live cassette daarheen. Ik ben geen pessimist van nature. Zonder zetel zullen wij even goed teruggaan. Mijn werk. Maar wij zijn heel eerlijk. Als er geen NCPM meer in de reer zitten zoeken, dan zullen ze gewoon een gang gaan kennen. Zo, want de jeugd die kent dus eigenlijk internet. Gelukkig hebben we nou Angela, die een jonge, robuuste vrouw, die nou in feite nog een soort leren moet. Daar gaat het net om. Maar die stiet er wel voor. Wat is ze? Angela is 26 geloof ik. Wij binnen, ik heb het net zelf betocht, maar ik durf rustig te zeggen, zonder bescheiden te wijzen, dat wij sinds hier en daar het sociale gezicht binnen in de gemeente van Lepselaan. Het is zelfs zo dat zelfs orenreersleden, die jou dat daar. Mensen onderschatten wat er eigenlijk aan de hand is. En het is. Vroeger zijn ze druk op een knop is levensgevaarlijk. Maar het is nou die mobiele telefoon wat levensgevaarlijk is. En dan hebben we dan het eerst voor de ziektes die er eventueel van krijgen, wat nog in onderzoek is. Het is Maar ik hoor, dan kun je in de gemeentepolitiek net zo hele volgend van of al. Nou ja, in ieder geval zeggen ze dat ze een mobieltje door op het vergadering binnen. Ja. Nou, dat is Ontlangs verworpen in de aarde. Nou ja, goed. Maar, dat zei het ook genoeg. Dat is nog altijd actueel. Natuurlijk. Soms denk ik wel, het wordt steeds actueler. Het is nooit actueel. Oh. Jongens, hè? Blijf zo. Ja. Stemmen. Nou, en waar is die zullen we zien wat het al hier opsmieten het, al dat die harde arbeid van al die mensen die in die politieke partijen zitten, wat dan binnen de gemeenteraadsverkiezings. Ja, 2500 sporters met een geestelijke beheining komen deze zomer naar Friesland voor het hoogtepunt uit haar sportieve carrière, de Special Olympics. Ik ben Lise Weerdenburg, ben 24 jaar. Elke zondag train ik op de Jaap Eerde schaatsbaan in Amsterdam. Dit doe ik met mijn enorme kracht en het maakt me ijzersterk op het ijs. Het is fijn om te schaatsen met trainingsmaten. Je leert veel dingen van elkaar en dat is superleuk. Ik train hier voor de Special Olympics in Heerenveen, voor de Europese kampioenschap. Ik ben in topvorm. Ik hoop dat ik een gouden medaille kan krijgen. Als ik overdag even wegdroom, dan zie ik Sven Kramer, die mij een hand geeft en een gouden medaille overhandigt. Ik wil ontzettend graag een wereldtitel winnen in Nederland. En dan het liefst Sven Kramer verstaan. Ja, prachtige beelden van Lise Weerdenburg. Zij dochter dus ook mooi deze simmer om de Special Olympics. Hage Veldboom, welkom. Dankjewel. Dit Matthij vol in het ruitje, want dan woest het graag hierover hebben. En dan is zo'n filmpje. Wat doet dit met mij? Nou ja, ik mocht dus alles over sport hier te berden brengen. En de Special Olympics, dat vind ik dat er volle meer is in sport dan dat wij altijd zeggen, je moet zweten en je moet himje. Maar de beleving van deze doelgroep, ja, die is zo spontaan, zo direct. En er zit zoveel plezier in. Ja, en als gymnastiekleraar, wie ik vroeger verboen ons aan squallen. En ja, dat bloedt me altijd bij. Ja. En dan is zo'n beeld van zijn famke die zei, nou ik pak Sven Kramer, dan wil ik het zin omgaan. Wat is die beleving? Nou ja, dat jouwt on. Dat zijn net
tenminste dit famke, net het reële beeld heeft van dat het net ken. Nee, in haar beleving ken dat en zij het zal trainen. En dat weer op een Jaap Edenbaan. Dat zij correct zo goed wordt als Sven Kramer. Nou, dat is toch geweldig. We hebben 2 mensen zien hoe die zitten. Die heeft een mooie naam. Ja. Korfbal uit Oerterp. Mark en Marielle. Ja. Het G-team uit Oerterp. Klopt helemaal. Nou, mooi dat je hier binnen. Want eerst maar voortdurend eventjes je mooiste succes. Ja. Dit is een gouden plak. Waar is die helle? Die is in Groningen gehaald. Ja, en deze? En die is bij de Special Olympics gehaald in Den Bosch. Ja, want je bent net samen een korfbalteam. Je bent oegrieselijk goed. Ja. Goud winnen dus op de vorige Special Olympics. Dat binnen Olympische Spelen van Nederlandse sporters maar een beperking. Zo nemen ze dat. Hoe neem je hem dat? Ja. Gewoon van leuke sporters die het mooi korfbal kennen? Ja, gewoon je bent als team en iedereen met een handicap die kan het doen. En dat de coach die helpt je daar ook heel graag bij. En dat is gewoon superleuk hoe dat ondersteund wordt. En, ja, en je hebt geen naar de Special Olympics dus in Friesland, dus een thuiswedstrijd. Kun je maar vertellen wat de vorige keer dat je de kaas bij die Special Olympics, al in publiek, wat er toen gebeurde? Ja, dat is gewoon fantastisch om mee te maken. Ik doe nog niet zo heel lang aan sport. Maar toen ik daar kwam, je komt op een podium. En dan zie je allemaal mensen om je heen en denk je van, komt dat allemaal voor mij? En ik heb dat nooit meegemaakt, maar dat is gewoon grandioos en fantastisch. Ja, hè? Ja. En dan speel je hem. Ja. En dan win je hem ook nog. Wat gebeurt er dan uiteindelijk, Marielle? Nou ja, het was zo van, wij speelden zeg maar dan de finale. Of zeg maar de laatste dag van de Special Olympics. En er was helemaal nog niks bekend. En ja, wij waren zo moe van de regen en de kou. En ja, jullie mogen niet weg en jullie moeten erbij zijn. En wij hadden zoiets van, ja, we hebben ook wel veel verloren en gelijk gespeeld. En we hebben ook wel gewonnen, maar niet voor een eerste plek. Ja, en toen kwamen we bij de laatste 3. En waren niet genoemd. Nou, wij dachten, nou, we zijn de derde, hè Mark? Nou ja, wij werden niet genoemd. Nou, dachten we, nou, dan zijn we tweede, want de eerste, dat kan niet. Ja, toen werden we toch genoemd de vrienden uit Friesland. Oerterp is de eerste. Ja, toen moest iedereen huilen. En, ja, want ja. Wat joeg dat hij, Mark, dat je hem toch eerst te willen kennen in zo'n sport? Nou, dat gaf mij gewoon een super gevoel. Ik deed het toen echt nog niet heel lang. En dan gelijk al mee mogen met zoiets, dat is gewoon grandioos. Echt. Ja, ik zeg het er niet heen, want ik geniet er nog van. En dat is ook het doel van dus deze simmer, om weer keihard te trainen. Ja, zeker weten. En weer met goud thuis te komen. Ja. Agen, dit moet geweldig wezen. Ik wil, want daar heeft het vroeger, of jij iets in je eigen familie maken, heeft een zus gewoon, maar dus inderdaad, daar zit het, de achtergrond die leidt al de liefde voor de sport, maar deze doelgroep dat leidt bij mij al heel diep vanuit het gezin. Vroeger ik hier een zusje, Hilda, en wij zijn Mongoolse, maar die dus syndroom van Down. Maar dat ging heel vanzelfsprekend. Wij gingen de ponies thuis, dus ze gingen mij te ponyrijden en ze gingen mij op het ijs en zwemmen. Ze zwom meer onder water als boven water. Ja. Maar en deze jongens, dit team dat het nou woen, maar heel vaak zijn wij jongen meedoen. Ja. Als je meedoet heb je al gewonnen. En dat is dus die hele beleving. Want wat is het belang van dat jongeren dan in dit geval, mijn beheining, die dan vaak onder de kant staan, net nooit van kunnen maar sporten, want dat blijkt vaak ook, dat die toch dat winstgevoel behellen. Ja, winst is natuurlijk mooi. En ik genieten van de sport. Hoe ze ervan genieten, dat is geweldig. Maar er komt meer bij. Het sociale, met elkaar bezig zijn. Wat je in reizigje, dus toen zei dan moeten we naar Emmeloord horen wieken en dan moeten we naar Den Bosch. Maar dat is even een oorstukje van de wereld, Sjen. Maar mijn team, dat presteren. Maar er komt ik bij, winnen en verliezen. Verliezen. Maar ik leren, want het gebeurt in het dagelijks leven. Ik zal wel eens verliezen. Ja. En nou, dat... en wat voor boost kan bijvoorbeeld die Special Olympics dit nou, Jan? En dat het aanstaan in Friesland is zoveel mensen. Wat hoopst er mij? Nou, misschien wel dat ik jeugd van je categorie zei... Zou ik dat kennen? Ken ik dan mij het van? En dat er misschien toch meer... Want er zijn 1500 sporters nou, mijn beheining die het onder sport doorgaan. Wil 10.000 mensen binnen die mijn beheining sporten kennen. Dus dat is eigenlijk nog te min. Nou ja, dat is georganiseerd.
wat zo mooi was, als er inderdaad meer georganiseerd hierom uit. Want er zijn faciliteiten voor. Ja. Er zijn trainers, zoals je zei. Je hebt een coach. En je gaat ik mij als het eerste van Oerterp spelen, dan ben je weer mij als supporter. Ja. Dus het is een lid wezen van die hele club, erbij wezen, mij dwan. Oké. Nou jongens, Jim krijgt even te Marielle. Wat moeten wij dwan om Jim te zien in de simmer? Om te genieten van de kwartbal van Jim? Wat kunnen we dan doen? Nou ja, gewoon komen. En we spelen als het goed is, in Heerenveen of Sneek. Maar ja, dat... En dan moeten we als Friesland volledig achter hem staan, denk ik. Ja. Spandoeken erbij? Ja. Oké. Een heel soort succes. Een lekker trainen. Dankjewel. Oké. Ja, dit begint voor deze week. Mandy op Sint Maarten, dan ben we er weer. En nu het namen van elke keer aan deze tafel, denk ik dat wel steeds. Maar wens ik je nog een hele nof weekend daar.